je naar Delfzijl zeker? Ik weet niet hoe ver het kan. Nou, dat denk ik niet. Nee. Meisjes en naar die gaan een moeder. Zo komen jullie niet verder. Nee, dat klopt. Ze blijven hier nou de hele middag zitten. Ja, dat zijn we uitgestapt. Oh, even uitrust. Je komt natuurlijk net terug van Delfzijl, denk ik. Ja. Heel erg geschaatst, jullie ook? We zijn uitgestapt. Ja. Gaat het ook goed? Ja. Je hebt ook hele mooie schaatsen onder. Met een mooi plaatje erop. Nou, veel succes verder nog, hè? Wat drinken jullie dan nou? Wij drinken glühwein. Zo, glühwein. Als u daar naartoe loopt, krijg je er ook even. Oh ja? Jazeker. Lekker hoor. Ik ben glühweintje aan het zoeken. Een glühweintje aan het soep? Ik ben zoeken. En dat is soep. Ja. Maar je bent niet zo om te Nee man. schaatsen, hè? Nee. Wat is dat nou? Ik moet naar jou toe. Kijk, zij ook nog niet meer. Waar zijn je ijzertjes gebleven? Ja, goede vraag. Zoek eens op je telefoon op. Daar staan ze niet op, hoor. Ach. Wij zagen gisteren nog een filmpje van jou, dan had je helemaal blond haar. Ja, Dat is lang geleden. Iris? Ja, ga er even bij links, hè. Had jij ook hoge nood? Moest kijken hier, allemaal water. Al helemaal net als vroeger. En hoor eens. En zie eens. En... Mooi. Zeg Sanne. Sanne, wat drink jij? Vertel eens, wat drink je nou? Ach, hij drinkt zo. Ranja. Ranja, oh. Kijk, open is deze. Ja, die lust open wel. Heb je je beker in dan? Niet zo Frans beker. Wat is dat nou? Oude baas, oude baas die zit op de stoel. Kijk eens even, nee, ze zijn van Harry geweest, hè? Van Harry geweest? Wij zijn even mee gestaan. Nee, die heb ik net van de week gemaakt. Je hebt een gat in je broek. Weet je dat wel? Potverdorie. Nou. Ik ben mijn schaatsen vergeten. Je weet wel hoe dik het ijs is, toch? Ja, het was 11 centimeter. 11 centimeter. Kort het ijs. Jou moet je eens kijken, Sanne, want inderdaad, dikke plassen. Nee, dat komt niet open. Kijk, volop kiekjes worden er gemaakt. Van het mooie moment op Valentijnsdag. Wat heb jij er nou in de hand? Zeg ik liever niet. Zeg je dat liever niet? Nee. Zo, allemaal fris. En jij kijkt gewoon toe en je laat er ook allemaal maar toe. Hè? Bekcafé. Bek afvegen. Nou, je bent nog veel grover dan ik. Maar ik mis wat. Ja, die zit in de doos. En ik mis wat. Ik zie dat Vlieland. Ik dacht eerst dat dat Finland. Maar... Nee, Finland. Nee, Het lijkt wel op Finland. Ja, maar dat werd ook geschaatst. Ja, zeker. IJsvissen. Deze film is gewoon Facebook of niet zelfs. Is die jarig? Is het was van de week jarig. Oh, dat is wel heel toevallig. Dinsdag, ja. Ja. Ben je de moeder? Nee, niet had gekund, maar. Dat is ook wel een uitspraak.
gered of niet? Ja, ik denk dat ik daarvan uit mag gaan. Heb je gezien waar die zit? Nou, daaruit was je aan het zagen. Of zullen we eens even kijken? Ja. Maak jij daar nou een live verslag van? Nee. Wat is auto? Hoe doe jij nou dan? Hij staat er wel! Hij staat er wel! Oh, heerlijk! Oh, God, dank u wel! Dank u! Dank u! Hou van u! Oh! Naar huis! Ja! E bella cosa, la giornata è sole, l'aria serena dopo una tempesta, e l'aria fresca pare già una festa, che bella cosa, la giornata è sole. Voor jullie allemaal! Oleg, geweldig, geweldig, dankjewel, dankjewel. Hoi, muziek gewoon hier. Wat hebben we nu? Is het gebeurd, Pim? Is het gebeurd? Ik ben er bang voor, Frey. Ja? Ja. Het schaatsen is voor dit jaar voorbij. Voor dit jaar is het over. We gaan zo nog even met de kettingzaag op de slee proberen. Kettingzaag op de slee. Ja, zeker. Er is toch niemand meer die gebruikt Leg het uit. ijs. Kettingzaag en dan? Ik zou gewoon in de buurt blijven, Frey. En dan zorgen wij voor een spectaculaire film. Nou ben ik heel benieuwd. Ja. En wij ook. Of het wil. Oh, jij zelf ook? Ja, zeker. Ja. Kijk, deze jongeman die zit dagdagelijks in de kettingzagenwereld. Oh ja? Dus hij... Vertel, laat jou- vertel. Maar dit is wel een primeur met de kettingzagen op het ijs. Dat is wel de eerste keer, maar dat moet volgens mij gewoon winnen. Ga je dat straks doen? Nou ja, onder dwang van Pim. En nee, dat is geen kettingzaag. Nee. Nee. Maar dus, er gaat wat gebeuren straks. Is goed, dus wel. Moet iets ik heel er- spectaculairs. Moet ik erbij zijn? Zeker, dat moet je niet missen. Hoe laat doe je dat? Nou, Vlak voor het donker. ja, als de mensen een beetje van het ijs af zijn. Zo, Dus eigenlijk is het gewoon een hele luie Dat manier van... wil ik zien. Ja, of je komt met je snuffert op de kettingzaag. Dan is er pas wat te zien. Dat is leuk. Nou, leuk. Hij zag dus gaten in het ijs. Zag hij een gat in het ijs? Ja. Oh, dat is netjes. Lekker drinken, Pikkie. Pim, wat ben je aan het doen? Hey. En gaat schreeuwen. En als je het probeert en je valt en je valt heel hard, dan ga je... Ja, dan hebben we een spijt. Ja? Of liggen? Ja, ik weet niet. Voor mij ook voor het eerst. Ga het proberen. Dus... Ja? Of niet? Ja? Geweldig. Ja, pakken!
Trekken! Jongen, wat een stunt. Nou, dat was heftig. En nu dan? Oh, dat is ik nog eens twee. 2 zagen. 2 zagen dan. En die voor jou erbij. Zo. Nee, die heb ik thuis. Ik denk dat hij gewoon niet goed glijdt. Beetje verroest. Hij is een beetje verroest. Maar Xanne kan. Sanne wel, ja. Xanne kan wel. Wat is de volgende stunt, jongens? Het is lekker, Xanne gaat er nu door. Nou, dan moet die andere bel. Wacht even. Nee! Durf je dat eruit te pakken? Stik hoor. Wow, echt heel dik stuk. Kan je pakken? Ja. Oh, Mika, wacht. Zo! Zo. Best Zie dik je? hoor. Nee, dit Mika! Dat is Ja, dat is dik ja. 10 centimeter. Mika. Zit hij al vast? Nee, ik vraag hem niet gewoon. Maar het Dat is hetzelfde. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja.